nummer 10. Bij het begin van het spel selecteert de begeleider 12 opdrachtenkaartjes van elke kleur en 4 klokjeskaarten van elke kleur. Dit om het spel speelbaar te houden binnen een lesuur. De jongste speler mag beginnen en dobbelt. De kleur die gedobbeld wordt, is ook de kleur van de kaart die getrokken wordt. Dus als de speler geel dobbelt, mag hij ook een gele kaart nemen. Wanneer een speler een rode kaart trekt, gaat hij het voorwerp aan een bepaalde locatie moeten thuiswijzen. Ik kan het gewoon doen door die locatie aan te wijzen. Wanneer de speler een blauwe kaart trekt, dan gaan ze een opdracht moeten uitvoeren. En bij het trekken van een gele kaart gaat er een regel duidelijk gemaakt worden waarbij de spelers moeten aangeven of die regel kan of niet kan. Op de kaartje staat ook telkens een cijfertje. Dat cijfertje duidt aan hoeveel stapjes er verder mogen gegaan worden. Wanneer de speler een klokjeskaart trekt, mag hij de wijzer van het dagverloop 1 lesuur verder zetten. Het is de bedoeling dat alle fruitfiches verzameld worden vooraleer de dag ten einde is. Je kan met een pion een lokaal binnengaan langs de buitenkant van een tegel en op die tegel staan bij de deuren vuistjes getekend. Dit wil zeggen dat er eerst moet geklopt worden vooraleer het lokaal kan binnengegaan worden. Telkens wanneer we een fruitfiche verzameld hebben, stoppen we het fruitfiche in het rode zakje. Wanneer we 2 fiches verzameld hebben, verwisselen we ook van pion. Het uiteindelijke doel van het spel is dat de kinderen memoriseren welke fruitsoorten er in het rode zakje zitten. Dit doen ze door die fruitsoorten aan te duiden op de oranje fiches. De tijd die ze hiervoor krijgen wordt aangegeven door de zandloper.